omdat het certificaat van vakbekwaamheid, oftewel het trekkerrijbewijs, een papiertje is dat de ARBO-wetgeving als uitgangspunt heeft, zegt het voor de politie dus niets over de rijvaardigheid van de bestuurder. Die wordt immers getoetst door het CBR. Daar komen de echte rijbewijzen vandaan. Het komt er dus op neer dat het certificaat van vakbekwaamheid nog niet wil zeggen dat je met alle soorten landbouwvoertuigen de weg op mag. Een lastige afweging voor zowel de werkgevers als de politie. Alleen door individuele bestuurders aan te spreken kun je de situatie goed bepalen. Maar dan moeten ze wel wat terugzeggen, anders wordt het ook zo'n eentonig gesprek. Nou, hang maar even op. Ja, nou even ophangen, want hoe oud ben je? Ik ben 16 jaar. Heb je trekker even wijs? Ja, het praat wel makkelijker. Ja. Pas glim gehaald, zie ik wel. Nou, dan weet je jongen al iets over ploegen. Ja. Nou, vertel het, wat mis je in de trekker dan naar de kant? Ja, gewaandien. Afgeknapt driehoek. Ja. Ja. En hier dan? Zo, niet weer. 21. Als hij in de hefinrichting hangt. Ja. Wordt iets gezien als lading? Ja, oh ja, een vierkant bord met van die zwart-witte strepen. Oh nee. Rood-wit. Rood-wit, schuin. Nou, ja. Ja. Maar wat moet je wezen hier? Was dat maar zo. Waar moet je weer naartoe dan? Glanen. De Glanen. Maar hoe ga je het oplossen dan? Nou? Ah, weet ik niet. Ja, ik ook niet, maar jij neemt wel een telefoon, dus... Ja, dat heb ik wel. Ja. Ja, wie moet bellen dan? Dat weet ik niet, je werkgever? Ja. Je werkgever of zo? Ja, die komt weer vanuit Reurum hierheen. Ja? Denk ik wel. Dat zal hij wel moeten. Ja, lijkt me gewoon niet verstandig, dat, vooral gezien je onervarenheid, dat je die met zoiets laat rijden. Ja, onervaren ben ik niet makkelijk te maken. Nou, je bent 16 jaar. Ja. Een bepaalde risico's heb je gewoon met 16 jaar gewoon meer moeite om in te schatten. Dat gaat, Ja, daar is geen mening over verdeeld, maar goed, ja, nou... Zo werkt het gewoon. Als u dat zegt, ja. Ja, maar zo werkt het gewoon. Ja, oké. Okay. Ja, hey, die mensen zijn hier nog steeds. En ze vinden dat ik te onervaren ben om verder te rijden met de ploeg. En ja, ik heb Bertus gebeld. Die neemt niet op. Ik heb bestaande gehouden. En toen heb ik zijn trekkercertificaat gevraagd. En daarin bleek dat hij 2 maanden trekkerrijbewijs had. Nou, dan vonden hun, aangezien de trekker die ik bij me had en de materiaal dat ik erachter had, vonden ze dat te onervaren. Maar als ik dit kijk, het is allemaal scherp. Ja, veilig mag je door, maar de weg er niet eens meer op. Maar je kunt mensen wel extra lessen veroorzaken met narijding. Scherp deel moet altijd afgeschermd zijn. Dus eigenlijk kan een ploeg gewoon de openbare weg niet op. Kijk, als je een vrachtwagen hebt, die moet aan de voorzijde van aan alle eisen voldoen. Dat netjes afgerond en dat soort zaken. Dan heb je dus bij landbouwvoertuigen niet. Daar zie je dus ook dat ongevallen daardoor ook ernstiger worden. Je praat vaak over materieel met uitstekende delen, met scherpe delen. En dat verhoogt namelijk ook het letsel bij een aanrijding. Ja, mijn inziens is dat ja. Heb ik genoeg ervaring om met zo'n combinatie te rijden. Ik rijd al langer op een trekker. Dan nog niet echt over de weg, maar ja. Toch ook wel van in het land en op het erf. Maar als je kijkt dat hij een combinatie rijdt met een onderdeel waar hij eigenlijk niet meer op de openbare weg mag, dus dat jij eigenlijk een onnodig risico neemt, denk ik dat je wijs moet zijn en de ouders daar heel veel in moet lichten en zeggen van nou, is dat de bedoeling? Maar toen kreeg ik dus te horen dat hij niet meer verder mocht rijden. En dat verbaasde mij ten eerste. Ja, ervarenheid. Dan had er iemand bij op moeten zitten. Ja, sorry, wat is ervarenheid? Dat is een grijs gebied. Dat is dus geen wet. Dat is dus aan de agent op dat moment om te beslissen, hij is wel of niet ervaren. Maar waar kun je zo'n certificaat van vakbekwaamheid eigenlijk halen? Gewoon mijn school waar ik op zit, kon je dat halen. Heb ik mij opgegeven en dan haal je eerst je theorie. Met 15,5 kun je dat al. Als je 16 bent, dan gaat meestal een week of twee overheen voordat je dan bericht krijgt. En dan moet je afrijden met mijn examen. Toen zei mijn examinator ook van, ga nou even oefenen of je een noordstop kunt maken.
is goed. Hij zegt van, als ik stap zeg, dan moet je Noordstad maar. Ik zat hier dan zeg maar op mijn bestuurdersstoel. Hiernaast was zo'n klein stoeltje waar hij dan op zat. En hij zegt stop. En toen maakte ik een Noordstad en toen was het boom. Mijn examinator met het voorhoofd tegen de vooruit aan. Hij moest toch een Noordstad maken. Ja, goed. Ja, dus. Verder nog wel eens ongelukken gehad? Nee, en dat hoop ik ook nooit met een landbouwvoertuig mee te maken. Bij die trekker waar ik mee staande gehouden ben ook, daar zit een, zoals dat heet, frontgewichten aan. Die zijn gewoon van massief ijzer. Als je die auto hier binnen krijgt, dan de kans is heel klein dat je die nog levend uit die auto stapt. En heb je al eens een rare situatie meegemaakt? Ik was ook in de vakantie, reed ik met een trekker met een gierdenk erachter. Maar er zat dus een auto zo dicht achter mij, dat ik hem dus gewoon niet gezien heb. En toen ben ik gaan remmen. Ik moest remmen voor een afslag volgens mij. En toen kwam daar een auto in één keer achter mij, zo de verkeerde kant van de verdrijvingsvlak, ging hij langs. En toen naast mij was, kwam zo'n vingertje omhoog. Ze rijden zo onbenullig dicht op die triggers. Ze zien niks voor zich. Ze weten niet wat moeten triggeren. Of die gaat remmen, ja of nee. Ik geef je op een briefje 9 van de 10 binnen 10 meter van een trigger rijden. Nou, wie is er dan verkeerd bezig? Automobilist met zijn goede rijbewijs en met al zijn ervaring. Of die jongen van 16 die misschien met een te groot ding rijdt. Nee, ik heb daar toch mijn sterke twijfels over. Wie daar dan voor de veiligheid moet zorgen.